Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 7 uur. Dit is Francis Dix met het radionieuws. Na een tweedaags overleg hebben Frankrijk en Duitsland afgesproken nauwer te gaan samenwerken op het gebied van defensie. President Macron en bondskanselier Merz ontmoeten elkaar in Keulen. Recent mislukte een project voor een gevechtsvliegtuig omdat beide landen verschillende belangen hadden. Met afspraken over onder andere luchtafweer en raketten benadrukken ze nog steeds te kunnen samenwerken. De 35-jarige Thomas uit Nieuwegein, die vermist werd sinds 8 juli, is doodgevonden in het Amsterdam-Rijnkanaal bij het gebouw van Rijkswaterstaat aan het Papendorpse pad. De politie gaat er niet vanuit dat hij door een misdrijf om het leven is gekomen. De afgelopen dagen is intensief naar hem gezocht in de omgeving van Nieuwegein, Utrecht en Tienhoven. Dat gebeurde onder andere door de politie en vrijwilligers met speurhonden die al snel sporen vonden van de vermiste man. Willem Holleder wordt overgeplaatst van de extra beveiligde inrichting in Vught naar een gevangenis met een lichter regime. Dat bevestigt zijn advocaat nadat de staatssecretaris van Justitie en Veiligheid hierover heeft besloten. Eerder oordeelde de Raad voor de Strafrechtstoepassing en Jeugdbescherming dat een langer verblijf in de EBI onvoldoende was onderbouwd. De 68-jarige Holleder wordt geplaatst op een afdeling intensief toezicht. Waar en wanneer is niet bekend. De Ierse actrice Brenda Fricker, vooral bekend van haar rol als de duivenvrouw in Home Alone 2, is op 81-jarige leeftijd overleden. Ze speelde ook in de film My Left Foot, waar ze een Oscar voor beste vrouwelijke bijrol voor kreeg. Van 1986 tot 2010 was ze te zien in de BBC-serie Casualty. Vorig jaar kwam haar autobiografie uit waarin ze schreef over hoe ze seksueel misbruikt werd als kind en jarenlang leed aan depressies. Brenda Fricker is overleden na een kort ziekbed. En dan nog het weer. Vanavond en vannacht droog en het kwik daalt 's nachts naar een graad of 16 bij een zwakke tot matige noordwestenwind. Morgen is het vrij bewolkt met kans op wat lichte regen en dan wordt het 18 tot 24 graden. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad, altijd dichtbij. RTV Maastricht. Country hits, Limburgse artiesten en de beste verhalen. Lucas on Air.
Tucker Wetmore, een nieuwe uitzending van Lucas en R op RTV Maastricht. 5:05 op 17 juli 2026. En ja, kan je beloven, dit gaat een leuke show worden met Roermond in Tune. Ik heet Goof, Ton, Desiree en Eddie. Van harte welkom samen. Leuk dat jullie er zijn, joh. Ja, dankjewel. Leuk dat we er mogen zijn vandaag. Ja, we hebben een soort déjà vu, maar ook eindelijk een datum weten te vinden, Eddie. Maar ja, eigenlijk zijn jullie al eens eerder te gast geweest in Lucas en R natuurlijk. Ja, zeker. We waren toen bij live-uitzending samen met de uitreiking van de Limburgse Popprijs. Dat doe je ook, toch? Zeker. Dat was een paar minuten voordat we samen gezamenlijk het podium opgingen. Tot jullie nog even langskwamen in de locatie-uitzending toen. En eigenlijk heeft ons die dag zijn we allemaal als winnaar van het podium toen het afgegaan. Want die dag heeft ons gewoon heel veel nieuwe contacten opgeleverd. Ja, wat onder andere heeft geresulteerd in deze nieuwe uitzending. Wie heb je allemaal meegenomen vandaag, Eddie? Nou, ik ga van links naar rechts, of voor de kijkers thuis rechts naar links. Geen idee, maar in ieder geval Desiree, ik heb Ton en ik heb Goof meegenomen. Ja, ik zelf ben dus Eddie en samen zijn we het bestuur van Roermond in Tune. Naast onze legioen vrijwilligers. Daar waarmee we zeg maar, de Roermondse popmuziek een warm hart toedragen en naar nieuwe hoogte stijgen. Ja, dus een soort Roermondse invasie vandaag in Maastricht nog wel. Het is natuurlijk RTV Maastricht tegenwoordig ook 1 Zuid, maar Lucas en R richt zich eigenlijk gewoon op de hele provincie. Dus vandaar dat we het Roermond in Tune natuurlijk als initiatief wat in de spotlight willen zetten. En misschien dat Maastricht en omgeving en andere steden in Limburg er nog wat kunnen opsteken, want wat jullie allemaal doen. Want deze reden, kijk jou even aan, we zijn elkaar veel tegengekomen de laatste tijd. Klopt. Wat doen jullie zoal als stichting Roermond in Tune? Ja, wat doen wij zoal? Wij organiseren jam sessies, wij organiseren in Roermond in Tune Invites, dus singer-songwriter avonden. Wij zorgen ervoor dat kroegen en poppodia in contact komen met muzikanten en met het publiek. Dus we zorgen vooral heel erg ervoor dat we met onze evenementen veel mensen in Roermond bereiken en dat we zo de live muziek meer podium kunnen geven, letterlijk en figuurlijk. Ja, Ton, hoe lang doen jullie dat al? Bij 3,5 jaar nu zijn we bezig. Dus de stichting is 3,5 jaar geleden opgericht. En eigenlijk de eerste echte ding wat we gedaan hebben was bij Weerstand Festival, is nu precies 3 jaar geleden. Ja, Weerstand, dat is voor de mensen hier in Maastricht. Maar ik denk dat het over het algemeen wel redelijk bekend is in de rest van Limburg. Een groot, een oud industrieterrein of zo. Wat was het ook alweer? Oude Philipsfabriek. Oude Philipsfabriek, ja. Inderdaad, in Roermond. Nou, dat heeft heel lang helemaal geen functie gehad, dat hele gebouw. En eindelijk dat onder andere daar jullie zich voor hard hebben gemaakt van, daar moeten we wat van maken van die plek. Nou, die plek die heeft zichzelf ook wel gemaakt. Door een aantal initiatiefnemers is die gekocht en zeg maar ontwikkeld. Dus dat ontwikkelen van die plek, dat werd zeg maar niet door ons gedaan. Dat zou iets te veel eer zijn. Ik zou graag willen dat het zo was, maar helaas is dat niet zo. Maar jullie hebben wel bijgedragen, vind ik. We hebben bijgedragen aan eigenlijk de muziekprogrammering op die plek. Misschien is dat een betere zin. En op een gegeven moment hebben we bedacht met een paar mensen, laten we een festival organiseren op die plek. Want er kwamen wat huizen en er kwamen wat dingetjes. En dan gaan we een festival organiseren. Dat is nou dit jaar het 4e jaar in mijn hoofd. Binnenkort 25 juli is het weer. Aanstaande zaterdag is het weer. Volgende zaterdag is het voor de 4e keer. En inmiddels een 2-daags festival en dat was er eerst niet. Ja. Dus daar hebben we wel aan bijgedragen. Ja, niet zeker aan de plek zelf, wel aan het festival. Nou, het is wel echt een heel groot en Limburgs bekend festival inmiddels wel geworden. En dan eindigen we dit rondje even bij Goof. Ook uiteraard, wel toevallig, want Sophie was vorige week de gast. Ja, mijn liefste schat, mijn ega, de liefde van mijn leven, ja klopt. Ja, dus de lat ligt hoog wat dat betreft. Werd al hier in de groep een beetje gestart, maar ze zal aan het luisteren zijn. Maar je hebt goede verhalen gehoord voor Lucas en R, mag ik hopen. Alleen maar lof. Nou, ja, dat scheelt. Je hoort het al aan de mensen thuis, de sfeer zit er goed in met Roermond in Tune. En daarmee zijn we begonnen met deze uitzending van Lucas on Air. Lucas on Air. I wasn't born this way. I'm just the product of too many heartbreaks. Boy, this ain't what you want. So you can hold me for a little more. By morning I'll be gone. 'Cause I'm good at leaving for no good reason. I get in my head, and at first I'm falling and I'm not calling. I get in my head,
Limburgs talent en de grootste country hits. Wouldn't trade this dollar for a stone cold $1 million. My green all comes blue collar and I'm all good with that. This world's been changing, but these folks around here, they ain't been. They all still windshield waving when they slow rolling past. We could live a little higher on the hog, but I don't think that we'd be no better off. Not everybody got that spot out in the 40. Some 10-point buck they shot, hanging like a velvet trophy. Fridays in parking lots, outside of somewhere holy. Not everybody likes this kind of life, but we do, don't we? Still working hard like my daddy told me. Still keeping low key, still riding high behind them low beams. If you don't know about this nowhere, you don't know me. Not everybody thinks we got it made, but we do, don't we? It might be simple, but these 2 lanes, they're my temple. And that river rolling gentle, wash my worries away. I used to hate it, but I travel lots of pavement, and there ain't no better places at the end of the day. So I pass the plate and thank the Lord He put me here, and pray that towns like mine don't ever disappear. Not everybody got that spot out in the 40. Some 10-point buck they shot, hanging like a velvet trophy. Fridays in parking lots, outside of somewhere holy. Not everybody likes this kind of life, but we do, don't we? Still working hard like my daddy told me. Still keeping low key, still riding high behind them low beams. If you don't know about this nowhere, you don't know me. Not everybody thinks we got it made, but we do, don't we? But we do, don't we? Not everybody takes off their hat, stands for the flag that them boys overseas got on their sleeves. Not everybody dies where they're born, takes a field full of corn and turns it into whiskey. Say it with me, yeah, we do, don't we? Not everybody got that spot out in the 40. Some 10-point buck they shot, hanging like a velvet trophy. Fridays in parking lots, outside of somewhere holy. Not everybody likes this kind of life, but we do, don't we? Still working hard like my daddy told me. Still keeping low key, still riding high behind them low beams. If you don't know about this nowhere, you don't know me. Not everybody thinks we got it made, but we do, don't we? Not everybody got that spot out in the 40. Fridays in parking lots, outside of somewhere holy. Not everybody likes this kind of life, but we do, don't we? Morgan Wallen en Don't We in Lucas on Air op RTV Maastricht 6-1 Zuid, moet ik eigenlijk tegenwoordig zeggen. 6:15 is er inmiddels een heleboel nieuwe dingen. Dus ook in Lucas on Air wellicht heb je de nieuwe jingles voorbij horen komen. Die zijn nu echt definitief. Dus ook wat dat betreft heeft Ramon en Tune een primeurtje. Maar ook jullie wilden iets nieuws doen. Dus 3/4 jaar terug, wat jullie net al even aangaven. Namelijk dus echt de muziekwereld in Roermond een flinke boost geven. Wanneer was dat moment specifiek waar Ton het net al even over had, Eddie, waarvan je dacht van dit gaan we echt gestructureerd aanpakken? Nou, die structuur die kwam later, maar het idee was eigenlijk, Goof en ik organiseerden popronde samen. Misschien was dat wel echt wel het moment. En daarvoor had je nog Ramon en Tune als zijn een project vanuit AC, maar wij organiseerden die popronde en we dachten, we gaan nu mensen uit Amsterdam hier naartoe halen. Met heel veel poeha en toestanden. En voor de muziek in Roermond doen we eigenlijk niet zo gek veel. Ja, dat voelt misschien wel een beetje raar. Dus dat willen we graag anders doen. Dus dat was misschien wel de start. En vooropgesteld dat de muziek in Roermond op zijn gat lag. Een paar jaar, laten we zeggen, sinds de sluiting van de azijnfabriek in 2012 is dat volgens mij geweest. Is dat wel een klap geweest voor de Roermondse scene, zeg maar. Er waren ook minder plekken om te repeteren, om op te treden, weet ik veel wat. Ja. Dat lag op zijn gat. En wij hadden zoiets, je moet maar een dom idee hebben en daar iets mee willen doen. Ja. En dat domme idee bleek iets waar heel veel mensen zich bij wilden aansluiten. En wat uiteindelijk Ramon en Tune is geworden. Ja. Omdat wij ook voelden dat er weer vraag was naar live muziek. En niemand... Er werd heel veel gemopperd. Niet dat wij, geen Messias-complex of zo. Maar er werd heel veel gemopperd over die popscene in Roermond. Waar die was, waar die gebleven was. En wij hadden toen zoiets van, laat het dan maar gewoon eens proberen met z'n tweeën. Ja, en hoe merk je dat precies dat er gemopperd werd? Wie precies mopperde er? Nou... Iedereen om ons heen.
Nee, weet je, we kunnen nergens meer spelen. We spelen natuurlijk, Goof en ik spelen allebei in bands. En om ons heen de mensen ook best wel in bands. Inmiddels, ik had een drumschool. Dat werd steeds meer een muziekschool. Dat is steeds meer een muziekschool. Ja, en daar kan ook gerepeteerd worden. En al die mensen die bij ons repeteerden, of die bij mij repeteerden, die wilden eigenlijk ook wel spelen. Maar dat ging dan vervolgens niet. Ja. Dus er was wel een soort van latente muziekscene. Maar die was niet live. Ja. Ja, dat was het idee. Veel mensen op zolderkamertjes en zo. Ja, heel precies. veel goede muzikanten die inderdaad niet zo'n hok uitkomen. Die eigenlijk wel hun hok uit moeten komen. Dat is goed beschreven. Inderdaad, wanneer zijn jullie dan bijgekomen, Desiree en Ton? Ja, Ton als eerste eigenlijk, hè? Eigenlijk vanaf het begin. Ja. Tenminste, het idee was er, maar er was nog geen stichting. En toen hebben zij mij gebeld. Zo van, zou jij mee in die stichting willen? Gechanteerd, overgehaald. Omgekocht. Weet je nog hoe? Ik weet nog hoe. Ja, hoe dan? Het was het Liverpool aan de Maas Festival. Dat was het eerste festival. Toen was het nog geen Remond in Tune, maar wel al een Liverpool aan de Maas Festival. Liverpool aan de Maas is de naam voor Remond vroeger. Toen daar hele goede popbands waren, toen werd dat het Liverpool aan de Maas genoemd. Mm-hmm. Daarvoor die naam. En toen belden ze me net voor die tijd en zij organiseerden dat. En toen zei ik gewoon met een beetje gekke Jen, als jullie mij zorgen voor een VIP-kaartje, want het was uitverkocht, ik was te laat. Als jullie nou zorgen dat ik er nog in kom, dan wil ik wel bestuurslid worden. Zo is het gebeurd. Echt alles moeten doen, dat was te lastig. Maar ja, zo regel je het wel natuurlijk. En jij vervolgens, Desiree, hoe ben jij er nog bij betrokken geraakt? Ja, eigenlijk een jaar later pas in 2024. Via Goof eigenlijk. Goof ik kreeg wel van de zijlijn mee wat er allemaal gebeurde met Remond in Tune. Ik vond het super tof. Ik wilde daar zelf ook meer in meemaken en zien en beleven. En toen was er eigenlijk een plek voor een bestuurslid. En toen heb ik eerst een half jaar proeftijd gekregen. En, volgens mij ook gevraagd. Nou, dat is eindevaluatie gehad, hè? Was dat een vraag? Nou, heel veel koffie maken en vooral op de achtergrond. Nee. En nooit flyen, hè? Schandalig. En nu zijn we 2 jaar verder, dus dat is wel heel tof. Ja. Kijk, en zo richt je toch een hele goede club op die zich heel hard inzet voor allerlei goede initiatieven waar heel Limburg wat van kan leren, Maastricht en de rest buiten Remond zodoende. Gaan we zo meteen nog maar eens over verder praten wat dat dan nog allemaal inhoudt. Eerst nog naar Cody Jans. Lucas on air. Cricket on a hook, hook on a line, line on a Zebco 335, koozie on a beer, beer on ice, working on a buzz and waiting on a bite. When the world's on the rocks, that's alright. Fish are too, so I'll be fine with a cricket on a hook, hook on a line, and nothing else on my mind. When I turn on the news, I turn it back off, fighting overseas and fighting here at home. So I go where I always go, found a tackle box and a worn out pole. Whether it's a bank or my best friend's boat, I reel one in and let it all go with a cricket on a hook, hook on a line, line on a Zebco 335, koozie on a beer, beer on ice, working on a buzz and waiting on a bite. When the world's on the rocks, that's alright. The fish are too, so I'll be fine with a cricket on a hook, hook on a line, nothing else on my mind. It's like every day there's a fire or a flood, same talking heads, the same rerun. Preacher man says that the Lord's coming back, but if he does, he knows where I'm at. With a cricket on a hook, hook on a line, line on a Zebco 335, koozie on a beer, beer on ice, working on a buzz and waiting on a bite. When the world's on the rocks, that's alright. The fish are too, so I'll be fine with a cricket on a hook, hook on a line, and nothing else on my mind. Yep. Cricket on a hook, hook on a line, line on a Zebco 335, koozie on a beer, beer on ice, working on a buzz and waiting on a bite. When the world's on the rocks, that's alright. The fish are too, so I'll be fine with a cricket on a hook, hook on a line, and nothing else on my mind, nothing else on my mind. That's right.
Cody Johnson, ik moet eigenlijk al lang over de plaat heen praten. Maar ja, zo gaat het als je dan ook nog een stadsgenoot aan tafel hebt zitten. En ook gewoon hele aardige mensen. En dan vergeet je wel eens even de plaat af te kondigen. Maar bij deze dus Cody Johnson hier in Lucas Nair op RTV Maastricht. Gaan we door om het te hebben over Roermond in Tune. Want ze zitten hier dus aan tafel. Goof, Ton, Desiree en Eddie. Eddie die toen bij de popprijs ook het woord voerde. Maar jullie doen het natuurlijk verreweg niet alleen. Want jullie zijn dan het bestuur trouwens. Je geeft ook aan vrijwilligers. Ik neem aan dat ook redelijk snel erbij is gekomen, dat vrijwilligersperspectief, Goof. Nou ja, kijk, als je op een gegeven moment, je doet een paar evenementen organiseren en je hebt leuke ideeën en dan komt er al snel achter, dat kunnen we niet maar met 3 man destijds nog doen. Nu zijn we natuurlijk met 4 man bestuur. En er waren ook mensen die zich aandroegen van, het lijkt me hartstikke leuk om hier eens aan mee te... Kan ik niet meehelpen met opbouwen of afbreken of weet ik veel wat voor dingen. En toen zijn we vrij snel, volgens mij klopt dat een beetje toch, chronologisch zo, dat we op een gegeven moment iets hadden van, oké, dan gaan we echt een vrijwilligersclub oprichten. Ja, maar dat heeft wel een dik jaar geduurd. Ja. Er is best wel tijd overheen gegaan hoor. We hebben echt wel 1 seizoen gedraaid. Ja, en je merkt gewoon, kijk, we werken, Ton dan niet. Ton is... niet fulltime aan het werk, maar die doet veel te veel voor iemand die eigenlijk met pensioen is. Maar goed, we werken natuurlijk met z'n allen en het is niet te overzien. Even kijken, hoeveel evenementen op jaarbasis zitten we nu? Rond de 40, we gaan naar de 50 volgens mij, hè? Ja, we zitten, als je het straatmuzikantenfestival meetelt, dan zitten we op 50 events. Ja, dat krijg je met 4 man niet gebolwerkt. En er zijn heel veel waarvan het gros ook, denk ik wel, muzikanten zijn of echt affiniteit met muziek hebben. Hebben we nu een club van rond de 30 vrijwilligers. Waarvan nog een 8 man in ons PR, marketing, grafisch design team zitten. En dat gaat echt van meehelpen opbouwen, afbreken, tot inderdaad de logo's maken die je op onze fantastische shirtjes ziet. Zeker. Dus ja, dat doen we gewoon met z'n allen. En iedereen doet dat pro deo. En dat maakt het helemaal chic, want het is echt iets van de stad, het is echt iets van ons. Ja. Het is echt Remeun, veel Remeun met Remeun. Ja, meer dan dat. Hè. We hebben ook mensen die meedenken over de programmering en zo. Dus we hebben eigenlijk op enig moment gedacht van we hebben een groep mensen die willen meehelpen. In het begin was dat gewoon van slepen. Want de evenementen die we organiseren zijn veelal jam sessies, dingen waar echt ook spullen moeten komen, festivaletjes, weet je moet gewoon daadwerkelijk dingen brengen. En steeds maar zeiden mensen, we willen ook wel meedenken over de vormgeving, we willen meedenken over marketing, we willen meedenken over de programmering, we willen meedenken over... Dus inmiddels zijn we zeg maar een beetje aan het migreren naar een club die ook mensen inzet op de dingen die ze leuk vinden en goed kunnen. Dus maar dat is helemaal tof. Het is dus eigenlijk ook een beetje natuurlijk gegroeid dan, wat zeker. Dat betreft. Ja. Dus dat is ook alleen maar mooi. En ik denk dat dat ook wel een goed teken aangeeft dat het alleen maar goed is waar jullie dan mee bezig zijn als het zo natuurlijk groeit. Het is dan ook echt een feestje en ook zeker met Dustin Lynch Party Mode bij Lucas Nair. How it all wound up. She took off flying in a cloud of dust. Now I ain't saying that it don't hurt, but I got a 90-proof way to make it work. Drinking every single drink, 7 nights a week, all over this town, doing that thing I do, running from the truth. Party mode,
Ja, party is het zeker met Roermond in Tune hier bij Lucas on Air op RTV Maastricht. En heb je trouwens vragen aan Desiree, Ton, Goof en Eddy hier aan tafel? Want ik zie al dat er veel mensen, zeker in Roermond, maar natuurlijk ook in de rest van Limburg en al helemaal in Maastricht, aan het luisteren en aan het kijken zijn. Stuur die vooral op. Dat mag dus over Roermond in Tune zijn. Dat kan je doen via WhatsApp 06 13 04 8885. Kun je een appje sturen naar de radiostudio. Dan komt het meteen hier binnen. Of je kunt ook een comment achterlaten via Facebook, YouTube en Instagram. Waar we live zijn over iets wat je wil weten over Roermond in Tune. Maar het kan misschien ook over een individuele muziekcarrière zijn. Als je een mooi recept voor risotto wil, dan kun je Ton vragen. ja, dat kan ook. Hè? Als je nog honger hebt vanavond. Alles is welkom. Maar dat balletje wil ik even opgooien. Want Eddy staat eigenlijk in Roermond wel bekend om zijn drumlessen. Om zijn drumschool. Jouw muziek, jouw passie voor muziek, Eddy, die is er echt al heel erg lang, toch? Van kleins af aan, neem ik aan. Vanaf mijn 7e of zo. Ik zong in een koortje. Ik zal je niet vermoeien, want dan haak ik echt alle luisteraars af. Maar ik zong dus in een koortje. En vanaf mijn 8e, 9e of zo ben ik gaan drummen. En dat is niet meer gestopt. Ja. En ik ben nu 25, dus dat scheelt. En dat drummen dat doe je nog steeds. Onder andere ook voor de band Johnny Pyman. Ja. Johnny Pyman is ook al eens een keer te gast geweest hier in Lucas on Air. Destijds nog volgens mij met drummer Chris nog erbij. Maar jij hebt hem een soort van beetje vervangen daarin of zo? Of hoe is het dat? Ja, Chris wilde iets minder optreden. En ik was al de opvolger van Chris, zeg maar. Of als Chris niet kon, dan was ik degene die ze dan zouden bellen. Dus het repertoire was al bekend. Op een gegeven moment bleek dus dat ze toch echt wel op zoek gingen naar een andere drummer. Mm-hmm. Nou ja, en toen hoefde ik niet heel lang na te denken. Ja, zeker. Ja. En goed, en dan hebben ze in Eddy natuurlijk ook echt een ster te pakken in Roermond wat dat betreft. Dus dat zit wel goed. Desiree, ik wil jou ook even aankijken voordat we de rest van het rondje afmaken. Want van jou weet ik ook wel dat jij... je maakt je in Roermond hard voor het podium bieden voor artiesten, maar staat zelf ook wel eens op het podium. Ja, dat klopt. Ik heb in 2017 samen met een vriendin Deja opgericht en daar hebben we ook een aantal plaatjes mee opgenomen. En ik heb daarnaast ook in Prengel gespeeld, Limburgstalige rocksteady ska band samen met Goof. Goof zwaait me niet. Sorry, heel even afgeleid. En daarnaast hebben we nu ook zijn we ook bezig met een Pink Tribute. Wat we zijn aan het doen. Dus, en daarnaast wat soort projecten. Ja, heel veel, alles wat op het pad komt, wat aanspreekt, dat doe ik graag. Ja. En zo zie je maar weer, je komt Goof ook dus in de rest van de muziekwereld tegen wat dat betreft. Zometeen daar maar eens verder. Want ook voor Ton en Goof die historie erbij pakken. Maar eerst Pamela en Lucas on Air. Dit is Lucas on Air. I love you just the way God made you, girl. He don't make mistakes. What you call your imperfections, I call beautiful, babe. Tell him, blonde. The way your hair's in a mess in the morning when you open your eyes. The way an hour goes by when you say that you'll be ready in 5. The little dimple on the side of your smile when you're laughing at a movie that you've seen about 1,000 times. You know, girl, that I can't lie. I love you just the way God made you, girl. He don't make mistakes. What you call your imperfections, I call beautiful, babe. So let my eyes be your mirror, and you're bound to see it too. 'Cause I was made for loving just the way God made you. God made you the way, the way, the way, the way God made you. God made you the way, the way, the way, the way God made you. Yeah. The flush in your cheeks when you're mad, but you say that you're not. Yeah. And the shape of the face that you make when you're taking a shot. Taking a shot. The little white lie that you told the security guard at the hotel pool when we got caught. I was thinking, girl, you never looked so high. Never looked so high. And that I love you just the way God made you, girl. He don't make mistakes. What you call your imperfections, I call beautiful, babe. So let my eyes be your mirror, and you're bound to see it too. 'Cause I was made for loving just the way God made you. God made you the way, the way, the way, the way God made you. God made you the way, the way, the way, the way God made you. Girl, I ain't never gonna try to change it. Come on.
my masterpiece, my Mona Lisa, and I need you to stay just the way God made you. Just the way God made you. I love you just the way God made you. Girl, he don't make mistakes. What you call your imperfections, I call beautiful, babe. So let my eyes be your mirror, and you're bound to see it too. 'Cause I was made for loving just the way God made you. God made you. Just the way, just the way, just the way, just the way God made you. God made you. Just the way, just the way, just the way, just the way God made you. God made you. Just the way, just the way, just the way, just the way God made you. God made you. Just the way, just the way, just the way, just the way God made you. Blanco Brown, Parmalee Just Away in de Lucas Air op RTV Maastricht. In de tussentijd gaat het hier over een hele bekende, een hele aardige muziekleraar uit Roermond, waar ik zelf ook nog de gitaarles van heb gehad ooit. Hele aardige man, maar die moeten jullie zeker eens een keer gaan ontmoeten. In de tussentijd, Goof, we hadden het net over hoe is de passie voor muziek begonnen in het individueel dan. Hè? Want we zitten dus met Roermond en Tune aan tafel. Maar hoe zat het bij jou, Goof? Want je bent dus Desiree wel tegengekomen in het hele verhaal ook dan. Jazeker, ik heb gewoon mijn zesde mijn ziel aan de duivel verkocht en de rest ging vanzelf. Dat snap je natuurlijk wel. Nee, ik speel gitaar sinds dat ik 6 jaar oud ben. Toen ben ik begonnen. Ik had, wederom, dat zeg ik altijd, je moet maar een dom idee hebben en soms dan pakt het goed uit. En toen dacht ik wil gitaar gaan spelen. En datzelfde als Eddie, die heeft nooit zijn drumstokken neergelegd. Zo, heb ik de gitaar nooit neergelegd. Er zijn alleen maar meer instrumenten bijgekomen, zeg maar. En dan ook in de verhouding van bands enzovoort, of voornamelijk individueel? Hoe bedoel je precies? Dus dat je zelf ook in een band hebt gespeeld, zoals bijvoorbeeld Desiree in een Deja speelt en dat soort dingen? Zeker. Nou, ik zie toevallig een bandje waar ik nu bij speel hier op de poster staan. Barnum Bell, daar speel ik nu banjo en mandoline bij. Dat was precies waar ik naar op zoek was. Ja, dat dacht ik al. Dus dat is wel grappig gelopen. Nee, dus ja, dat is eigenlijk... ik heb altijd metal gespeeld en ook getoerd met een death metal band en zo. En dan sta je uiteindelijk met een sjaaltje om en een cowboyhoed op Mama's Pride banjo te spelen. Dus het leven kan soms heel raar lopen, maar het is wel hartstikke leuk. Ja. Maar ook wat dat betreft wel veel veelzijdig dan, hè? Als je van metal richting country gaat en dat soort dingen. Ja goed, maar dus, het leven is te kort om maar één ding te doen, denk ik dan. Zeker qua muziekstijl. En ja, ik denk als je van muziek houdt, dan hou je gewoon van muziek. Het maakt niet uit welke stijl is. Als het goede muziek is goede muziek. Kijk. Of het dan metal of country is of reggae, dat maakt eigenlijk geen bal uit. Kijk, dat zijn nog eens teksten wat dat betreft. Ja, Ton, voor jou, hoe is, je geeft dus net aan, stage ooit gelopen bij die Jan Vos, moet ik toch even noemen. Ja, mijn gitaarleraar ooit geweest. Heel lang geleden. Maar ook jij dus heel lang passie gehad voor muziek. Ja, maar ik ben een beetje de vreemde eend in de bijt, want ik heb niks met popmuziek gedaan. Ik ben echt heel klassiek opgeleid. Ik heb conservatorium gedaan, ik was hornist. En daarna inderdaad als dirigent en als muziekdocent bezig geweest. En ook als coördinator, projectleider gewerkt. En steeds meer projectmatig verschillende projecten opgezet. In heel veel sectoren. In de hip-hop scene, maar ik heb ook jazz jam sessies georganiseerd. Kulpop in Roermond ooit eens opgezet. Tot en met het Zwartbal en carnavalsbal. Kijk. Dus allemaal dingen gedaan. Maar ik ben niet vanuit de popmuziek... Nee, maar dat hoeft ook niet per se, hè? Om gewoon goede ervaring op te doen. Dus daar zit dat bij. Ja? Hij speelt wel basgitaar. Ik zal het niet even uitweiden, maar het is niet alleen maar horen, maar het is ook basgitaar. Dus het is wel een beetje popmuziek, Ton. Ja, zit er toch in. Dus, maar alle ervaring, dat helpt zeker bij Roermond en Tune. Bij deze kanjes kan ik niet zeggen dat ik basgitaar speel. Ja, het is wel een concurrentie natuurlijk wat dat betreft. Goed, zometeen door met Roermond en Tune. Eerst Joe Nichols en Sunny and 75 hier in Lucas Air op RTV Maastricht. En heb je vragen aan de gast aan tafel, stuur ze vooral door. A yellow two-piece, black and red bands, your bare feet covered in sand, white jet trails across a blue sky, your ponytail showing off the sunshine. Like a postcard out of nowhere, you get to me, you give me that smile, and I'm somewhere sunny and 75. You and me on a beach chair, yeah, I'm so there. Every time I look in your eyes, kissing you in the salt air, I can taste it, I swear. Take me somewhere sunny and 75.
take much for you to move me, just the way you're leaning into me. It's a holiday when we're together. I wanna stay with you forever. Somewhere sunny and 75. You and me on a beach chair. Yeah, I'm so there. Every time I look in your eyes, kissing you and the salt air. I can taste it, I swear. Take me somewhere sunny and 75. You're like a fast lane westbound. You feel like the windows roll down. I can't wait until we get there. Somewhere sunny and 75. You and me on a beach chair. Yeah, I'm so there. Every time I look in your eyes, kissing you in the salt air. I can taste it, I swear. Take me somewhere sunny and 75. Sunny and 75. Lucas on Air. Ontdek de Limburgse muziekwereld. Better get them wheels rolling if you're really going. Shouldn't take this long to say goodbye. But you keep talking instead of walking. Wasting way too much of my sweet time. When there's grass that needs mowing and fish that needs catching, ain't trying to be pushy, don't wanna be rude. But there's beer that needs drinking and a bar that needs closing and a girl there that's needing holding to. Now when did you say you're leaving, baby? I got things to do. What's with all this fussing? What's with all this cussing? Leaving was your idea all along. But you keep yakking when you ought to be packing. Why don't you get going so I can get on with grass that needs mowing and fish that needs catching? Ain't trying to be pushy, don't wanna be rude. But there's beer that needs drinking and a bar that needs closing and a girl there that's needing holding to. Now when did you say you're leaving, baby? I got things to do. You're burning up my daylight. And there's grass that needs mowing and fish that needs catching. Ain't trying to be pushy, don't wanna be rude. But there's beer that needs drinking and a bar that needs closing and a girl there that's needing holding to. Now when did you say you're leaving, baby? I got things to do. Oh, when did you say you're leaving, baby? I got things to do. Zacked Up, Things to Do in Lucas on Air op RTV Maastricht. Ja, wij hebben ook nog genoeg te doen, genoeg te bespreken. Maar een club die heel veel te doen heeft
Nou, dat zijn de gasten van vandaag aan tafel. Goof, Ton, Desiree en Eddie die vandaag namens Roermond in Tune te gast zijn en heel veel dingen doen om de Limburgse muziekscene en dus ook in specifiek de Roermondse muziekscene een flinke boost in de rug te geven. Maar ja, dan leg ik toch ook wel een beetje een beetje het nadrukje op Limburgs, want ik vind het dan grappig. Een van de dingen die jullie doen heet Roermond in Tune Invites. En dat is waarbij artiesten zelf hun opvolger kunnen uitnodigen, zoals de naam al zegt. Beschrijf ik het zo een beetje goed, Eddie? Of, Jawel, maar dan geef ik eigenlijk zeg maar, het stokje door aan Desiree en aan Ton. Want dat is eigenlijk hun kindje een beetje. Dus alles wat ik ga zeggen staat in de schaduw van dit verhaal. Dus Desiree, take it away. Oké, dankjewel Eddie. Roermond Tune Invites is eigenlijk, we hebben 1 hoofdact. Dat is ooit begonnen met Julia van der Loo, dacht ik. Toch? Kijk je even aan. En Noortje Konings. Ja. Julia van der Loo die heeft toen Noortje Konings uitgenodigd. Dan is Noortje Konings was toen de invite. Dus wat is het idee achter de invite? Dus je hebt een hoofdact, die nodigt iemand uit, die begint dan de avond een half uur en dan speelt de hoofdact een uur. Nou, de keer daarna is de invite is de hoofdact en die neemt weer een invite mee. Dus zo roleert het zeg maar door. En zo krijg je heel verrassende combinaties ook van artiesten die wat dan soms ook zelf samen nog een nummer of een paar zingen in samenwerking die je normaal niet per se meteen zo zou bedenken. Ja, precies. Ja, wel heel erg leuk, inderdaad. Ja. En zo leer je ook maar eens een beetje hoe de lijntjes liggen in Limburg. Maar daarbij komt het dan dus het zijn niet alleen acts uit Roermond dan wat op het podium staat. Nee. Ja, wat hebben we vooral gehad, hè? Uit Sophie natuurlijk, Sophie Jansen. Mensen uit Echt, Posterholt hebben we gehad. Ja. Wat nog meer allemaal? Nou, wat je zag op een gegeven moment, het is natuurlijk best een bepaald klikje van mensen die elkaar op een gegeven moment gaan uitnodigen. Want het zijn vaak vrienden of bekenden van elkaar. Ja. Dus de uitdaging is wel van hoe zorg je ervoor dat je het breed houdt. Ja. Dus dat je inderdaad, en Roermond is een stad van 60.000 inwoners of zo. Op een gegeven moment ben je ook wel klaar met je invites mensen. Dus hoe zorg je ervoor dat je daar buiten kan? Dus, en daar heeft Ton vast wel iets op bedacht. Ja, hoe heb je dat gedaan, Ton? Nou, ik heb niks alleen gedaan. Nee, maar mooi is wel ook voor ons, dus dat we, net zoals met het Ruwe Diamantenfestival, gewoon ook mensen tegenkomen of artiesten tegenkomen die we zelf niet kennen. En dat je denkt van, hé, dit is wel helemaal te gek. Die kunnen we ook op andere podia kwijt. En juist door Roermond Invites en het Ruwe Diamantenfestival ga je echt buiten je eigen kring kom je en krijg je dus dat je eigen databank eigenlijk veel groter wordt. Dat is wel heel mooi. Een soort olievlek eigenlijk. Ja, zeker wordt het steeds alleen maar groter. Nou, ik kan het beamen natuurlijk. Het Lucasnair netwerk wordt ook alleen maar groter en groter en groter. Dus ik heb wel een beetje een idee hoe dat werkt en hoe dat zit. Maar alleen maar leuk om te horen hoe dat in elkaar steekt. En je gaf net al aan het Ruwe Diamantenfestival. Dat moeten we ook nog maar eens even over gaan hebben. Maar eerst Luke Bryan. Shotgun angels and blue-collar nights, riverbank sunsets, the red southern skies, getting mud on them truck tires and good times on ice. We just can't help what we like. Songs about us, songs about living and plowing the dirt and the earth that's been given sacred ground, handed on down through rain and rust. Yeah, songs about whiskey, songs about women, everything between Williams and Jennings. There ain't no doubt we won't ever burn out on songs about us. Cold beer and bar stools and cover band smoke, blue eyes and blue jeans, and holding her close. Yeah, small talk in small towns and Friday night lights. Man, don't that sound just like songs about us, songs about living and plowing the dirt in the earth that's been given sacred ground, handed on down through rain and rust. Yeah, songs about whiskey, songs about women, everything between Haggard and Whitley. There ain't no doubt we won't ever burn out on songs about us.
right. Man, don't that sound just like songs about us, songs about living and plowing the dirt in the earth that's been given sacred ground, handed on down through rain and rust. Yeah, songs about whiskey, songs about women, everything between Doug Jones and Willie. Yeah, there ain't no doubt we won't ever burn out on songs about us. No, there ain't no doubt we won't ever turn down those songs about us. Jason Aldean, Songs About Us met Luke Bryan erbij. En Lucas en Air op RTV Maastricht. Veel leuke berichten, veel mensen die aan het kijken en aan het luisteren zijn. Hartelijk dank daarvoor. Onder andere Elmo, die meldt zich. Elmo Berendsen natuurlijk. Van Johnny Wyman, Eddie. Die schrijft groeten aan de Roermondse toppers in Maastricht. En ook Lotte Jansen heeft zelfs een foto gedeeld van dat ze aan het kijken en aan het luisteren is. Dus dat is alleen maar leuk natuurlijk. Dus ook aan Lotte hartelijke groeten. En ik krijg nog een vraag binnen van Peter. Volgens mij is dat de Peter uit Ambi. Die is wel vaker flink fanatiek aan het schrijven, aan het appen. Dus ook aan hem hartelijke groeten natuurlijk. En die vraagt, altijd een goede vraag ook binnen. Wat was nou het absolute hoogtepunt tot dusver van Roermond en Tune? Ja, het is natuurlijk altijd een lastige. En kan ik me niet herinneren dat ik die niet ooit... Heb ik dat niet toen bij de popprijzen ook gevraagd? Ja, weet je wel wat nog? Nee, weet ik niet meer aan mijn hoofd. Het is een hele drukke dag. Weet je wat voor ons het hoogtepunt is, Lucas? En dus ook Peter. Het feit dat er nu zoveel meer live muziek is in Roermond dan 3 jaar geleden. Is zo ontzettend ruig dat er nou jam sessies zijn buiten ons. Dat er kroegen zijn die nou zelf bands gaan boeken buiten ons. Dus dat er echt weer een soort scene komt. Ja. Nou, dat is voor ons, ik spreek eventjes voor mezelf, maar ik hoop ook voor mijn compagnie hier. Dat is het hoogtepunt. En het hoogtepunt, dat blijft maar stijgen, zeg maar, een ongoing hoogtepunt. Misschien ken je het. Dat gaat nog even door. Nee, hij heeft alleen maar hoogtepunten in zijn leven. Dat hoop ik. Maar even serieus. Dat is wel zo. Ja. En natuurlijk is een festival organiseren gaaf. En is Weerstand open air chic. En is Live op aan de Maas ruig. En is Invites gaaf. Maar het feit dat we dat allemaal doen. En dat we dat met een club doen die het ook leuk vindt. En dat het ook nog een zin heeft. Nou, weet je, kun je me wegdragen. Maar ik denk dat dat ook wel een beetje de oorspronkelijke... Of echt gewoon het doel is wat jullie meteen al bij het begin hadden. Van dit willen we. Ja. Nou, dus alleen wat dat betreft mag je al op succes terugkijken. Ja. Dus ja, we zijn er, dus Peter, als je kijkt en luistert, we zijn er nog niet. Maar dat zijn wel dingen waar we heel blij van worden. Dus dankjewel voor jouw vraag. Moet hij eens een keer vanuit Ambi maar eens een keer de trip naar Roermond gaan maken. Want dat gaat hij vast wel een keer doen. Ja, leuk. Dat is voor een evenement van Roermond en Tune het ook zeker helemaal waard. En zometeen gaan we uiteraard nog verder met Lucas Nair. Maar eerst Florida Georgia Line. Stronger than you think, so get a grip, take a sip of that feel right. Trucks jacked up, flat bills flip back. Yeah, you can find us where the party's at. This is how we roll. We hanging around, singing down everything on the radio. We light it up with our hands up. This is how we roll. This is how we do. Shotgun Cedo, them kisses off of me though, automatic like a free throw. This life I live, it might not be for you, but it's for me though. Let's roll. This is how we roll. We hanging around, singing down everything on the radio. We light it up with our hands up. This is how we roll. This is how we do. When the world turns ugly, I just turn and look at you, baby.
We stick to our guns. We love who we love and we wanna have fun, yeah. We cuss on them Mondays and pray on them Sundays. Pass it around and we dream about one day. 'Cause this is how we roll. We hanging round, singing down everything on the radio. We light it up with our hands up. This is how we roll, this is how we ride. We're slanging up the mud, cutting through the countryside. Baby, this is how we roll. Yeah, this is how we roll. This is how we roll. Yo, LP, let's go. Yeah, this is how we roll. This is how we do. We burning down the night, shooting bullets at the moon. Baby, this is how we roll. Lucas on Air, Lucas Lejeune. We can burn up the skyline anytime that we want. And we can shut down a dive bar until the lights all come on. Baby, the bright ones keep on hiding the stars. Tonight I wanna find them, yeah, wherever they are. Baby, let's drive all night, say goodbye to the city. Hit the dashboard with a little Conway twitty. Get your blue eyes shining on moonlight pretty. I don't care where we go, as long as you're here with me. Shotgun lean back in my F-150. I ain't even had a drink, but I'm back road tipsy. Yeah, lose my mind every time you kiss me. I don't care where we go, as long as you're here with me. Stop till we catch that horizon, and we're falling in love with the rising sun on a two-lane bus. Don't know where it ends, but until it does, gonna drive all night, say goodbye to the city. Hit the dashboard with a little Conway twitty. Get your blue eyes shining on moonlight pretty. I don't care where we go, as long as you're here with me. Shotgun lean back in my F-150. Keep on hiding the stars. Tonight I wanna find them, yeah, wherever they are. Baby, let's drive all night, say goodbye to the city. Hit the dashboard with a little Conway twitty. Get your blue eyes shining on moonlight pretty. I don't care where we go, as long as you're here with me. Shotgun lean back in my F-150. I ain't even had a drink, but I'm back road tipsy. Yeah, lose my mind every time you kiss me. I don't care where we go, as long as you're here with me. Ja, misschien wel de zomerhit van dit jaar van Thomas Red. In elk geval van Marshmello. Where We Go in Lucas en Air op RTV Maastricht sluit het eerste uur alweer af. Maar geen zorgen, we hebben nog een uurtje te gaan met Roermond in Tune. Ton, Desiree, Gove en Eddie hier aan tafel. Ik hoop dat jullie een beetje naar jullie zin hebben tot dusver. Het is fantastisch. Prima. Ja, maar het was toch wel een planning om je hier te krijgen, Eddie, voornamelijk even, maar ook de rest van de club. Want jullie zijn wel heel erg druk, hè? Je blijft er wel de hele tijd op hameren, Lucas. Meer in de zin van, ik ben blij dat jullie er zijn. Zo bedoel ik het, wij ook. Wij zijn blij dat we dat hebben kunnen fixen. Maar inderdaad, we hadden wel onze agenda's redelijk gevuld. En ja, dat. Dus ik ben blij dat het gelukt is. Vrijdagavond met muzikanten. Dat is best
Nogal. Is een lastige inderdaad. Want hoeveel uur per week ben je wel niet bezig met muziek, Eddie? Ik zou het niet weten. Ik geef drumles aan een man of 95. Dus dat is van maandag tot en met zaterdag. En dan 's avonds repeteren en het weekend spelen. Dus geen idee. Eigenlijk 24/7, zo wat. Ja, er zijn weken dat het zo voelt. Maar volgens mij, als je uren gaat tellen, is er volgens mij iets niet oké. Dus ik tel geen uren. Nee, dat is ik heb geen idee, maar ik ben wel best wel veel mee bezig. Ja. Nee, maar hoe mooi is het als je thuis komt na een dag lesgeven of muziek maken en je bent moe van iets waarvan je trots erop bent dat je er moe van mag zijn. Ja, ik denk dat er wel heel veel mensen die hier aanschuiven bij Lucas Nair wellicht wel jaloers op je zijn. In de zin van, dat zou ik graag ook wel willen laten. Voor mezelf. Ik heb niet eens een baan. Dus weet je, ik heb het leukste tijdverdrijf in de wereld. Mm-hmm. Ik word elke dag een beetje beter. Ik mag het met leuke mensen doen. Ik mag het met een fantastisch bestuur doen. Ik mag het met geweldige vrijwilligers doen. En met geweldige drum- en gitaarleerlingen. Dus ja, en met te gekke bands. Nou, ik weet niet. Wat wil je nog meer, inderdaad? En we gaan er zo meteen in het tweede uur van Lucas Nair nog op door. Want we gaan nog tot 9 uur door vandaag. Elke vrijdagavond natuurlijk. Op RTV Maastricht. Ja, tegenwoordig moet ik eigenlijk 1 Zuid zeggen. Want het is een streekomroep geworden. Lang verhaal allemaal. Maar nieuwe naam, nieuwe zendernaam, nieuwe jingles in elk geval. Genoeg nieuwe dingen bij Lucas Nair in deze uitzending. Maar dat is ook al een tijdje zo. En wat we nog even mee willen geven voor het tweede uur natuurlijk. Dat Ramon en Tune te gast is. Stuur vragen op via WhatsApp 06 13 04 8885. Kun je vragen kwijt via Facebook, YouTube en WhatsApp. Tot zo. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur. Dit is Francis Dix met het radionieuws. Voor de kust bij Mexico, vlakbij de grens met Guatemala, heeft een aardbeving plaatsgevonden met een kracht van 7,4. De autoriteiten hebben een tsunami-waarschuwing afgegeven. Het epicentrum lag op 10 kilometer diepte en de bevolking van de deelstaat Chiapas is opgeroepen bij de kust weg te blijven. De beving werd ook gevoeld in buurland Guatemala. In Guatemala-stad trilden gebouwen zo erg dat mensen naar buiten renden. Er zijn nog geen meldingen van schade of slachtoffers. In het buitengebied van Hoensbroek is aan het eind van de middag een natuurbrand uitgebroken. De brandweer ging met meerdere bluswagens ter plaatse om de vlammen onder controle te krijgen en dat lijkt gelukt. Wel is een groot stuk natuur afgebrand. En hoe het vuur kon ontstaan is nog onbekend. De veiligheidsregio Zuid-Limburg waarschuwt al een aantal dagen voor natuurbranden vanwege de warmte en extreme droogte. Na een 2-daags overleg hebben Frankrijk en Duitsland afgesproken nauwer te gaan samenwerken op het gebied van defensie. President Macron en bondskanselier Merz ontmoeten elkaar in Keulen. Recent mislukte een project voor een gevechtsvliegtuig omdat beide landen verschillende belangen hadden. Met afspraken over onder andere luchtafweer en raketten benadrukken ze nog steeds te kunnen samenwerken. De 35-jarige Thomas uit Nieuwegein, die vermist werd sinds 8 juli, is doodgevonden in het Amsterdam-Rijnkanaal bij het gebouw van Rijkswaterstaat aan het Papendorpse pad. De politie gaat er niet vanuit dat hij door een misdrijf om het leven is gekomen. De afgelopen dagen is intensief naar hem gezocht in de omgeving van Nieuwegein, Utrecht en Tienhoven. Dat gebeurde onder andere door de politie en vrijwilligers met speurhonden die al snel sporen vonden van de vermiste man. En dan nog het weer. Vanavond en vannacht droog en het kwik daalt 's nachts naar een graad of 16 bij een zwakke tot matige noordwestenwind. Morgen is het vrij bewolkt met kans op wat lichte regen en dan wordt het 18 tot 24 graden. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Gepresenteerd door Lucas Lejeune. Lucas On Air. Deep breath, big smile. It's been a while since I've been in a crowd like this. Stay off the wall, don't think, just talk. Pray no one says a name I miss. I'm drunk here in the bathroom light. I'm checking my phone just one more time, in case you hit me with an goodbye. And I fix myself up in the mirror and walk out with a shitty beer. Even though they see me here, I'm not at this party. I'm back in your backseat. You're pulling it over. You just had to have me. I can't hear this music, 'cause I'm hearing you yell. You're so in love with me, but right now you need to work on yourself. And they think I'm moved on with my life, that I'm having a good night out here on the dance floor, just like everybody, but nobody here
your backseat. You're pulling it over. You just had to have me. I can't hear this music, 'cause I'm hearing you yell. You're so in love with me, but right now you need to work on yourself. And they think I'm moved on with my life, that I'm having a good night out here on the dance floor, just like everybody. But nobody here knows just how bad you got me. I'm not at this party. Desha, in het tweede uur van Lucas en Air. Welkom terug hier bij Roermond in Tune vandaag te gast. Maar Lucas, wacht hier even. Ik wil je even onderbreken. Kom maar dan. Ja, kijk, we zijn hier nou met z'n vieren te gast. En met alle luisteraars. Maar we hebben een klein presentje voor je. Het enige echte, felbegeerde, vermaarde. Soms met een schil ook aangekeken. Maar soms ook vooral heel erg blij verwacht. Roermond in Tune Stage bordje. Ja, zeker. Daar mag je best even van klappen, hoor, dames en heren. En we hebben dat bedacht eigenlijk voor alle initiatieven die Roermond in Tune een warm hart toedragen. Waarvoor dank. Zeker. Om dat zeg maar gewoon aan je gevel te hangen. Dat klinkt een beetje raar. Maar met kit, pug. Nee, maar dus alle kroegen en zalen in Roermond die met ons in zee zijn gegaan. Leuk. Die bieden we dit aan. Dus ik wil dit namens ons en namens alle vrijwilligers ook graag aan jou aanbieden. Ja, zeker. Dus leuk. bij deze het Roermond in Tune Stage bordje voor jou. Dank u wel, dank u wel. Hij geeft me meteen aan. Ja, zo spontaan, Eddie. Dat is echt... Heel erg. Ik vind wel een leuke kwaliteit. Jullie brengen me wel ook ideeën wat merchandise betreft ook. Het is wel een leuk plaatje. En de Lucas en Air polo's die ik aan heb, die ik altijd aan heb, die zijn eigenlijk, moet ik eerlijk toegeven, gebaseerd op jullie shirts. Toen met de Limburgse popprijzen. Want ik zag Eddie online altijd die shirts aan hebben. En jullie allemaal natuurlijk. Toen dacht ik, hey, dat ziet er gaaf uit. En dat gaan ze natuurlijk geheid ook in die uitzending van alleen doen. Toen dacht ik, dat moet ik eigenlijk ook hebben doen. Dus dat heb ik eigenlijk aan jullie te danken, dat idee. Als je nog meer suggesties nodig hebt voor merchandise, je kan altijd bellen. Hè? Ja, zeker. Nee, dat blijf ik zeker doen. Maar hoeveel van deze plaatjes hebben jullie dan al uitgedeeld? Eddie, vraag me wel af. Weet je dat, Joop? Nou, dat is een schatting. Ik denk, als je een 2025? Ja, zoiets. Ja, dat is wel netjes. Ik denk dat bijna iedere kroeg in Roermond, die heeft wel of een jam sessie of een singer-songwriter. Dus een Roermond Invite. Zelfs van zeg maar de uithoeken, zoals Koersuid of zo, tot binnenstad. En Zwalmen ook, hè? Zwalmen. Dus ja, dat zijn er best wel een aantal. Ja. Ja, dus het is wel een fel begeerd item inderdaad. Je zei iets van een schuin oog. Hoe bedoel je? Soms schuin oog aangekeken? Nee, helemaal niet. Luister, ook voor mij is het spannend. Dus ik zeg ook maar dingen die soms... ik denk al, ik vroeg al. En soms helemaal niet anders zijn. Nou, ik denk straks het marktplaats zien staan, dan weten we dat het niet goed gevallen was. Nee, maar ik denk dat het wel... Of ik dacht dat je bedoelde in de zin van schuin oog. Dat soms mensen kijken van... Wat betekent dit precies? Sommige mensen zijn jaloers dat ze het nog niet hebben. Ja, dat sowieso. Echt een geweld. Nee, maar dat wel. Ja, en wat betekent dat dan? Dus het hangt soms achter de bar, maar soms ook aan de gevel. Dat. Ja, ik ga hem ook een leuk plekje geven. Hij gaat sowieso... Ik krijg wel ook wel heel veel cd's en zo van artiesten die te gast zijn in Lucas en Air. Dus ik ga hem in die hele collectie zetten. Eigenlijk dat ik me nu bedenk. En misschien moet ik een soort iets van maken waardoor ik dat allemaal een overzicht kan maken. Een soort cd-map of zoiets wat ik dan hier kan ophangen. Een vitrinekast. Ja, ik ben nu echt van die Ikea. Een mooie betten. Ja, inderdaad. Waar ik dan het hele Lucas en Air museum in zet of zo. En dan moet je elke uitzending weer eruit halen en weer terug erin zetten. Ja, inderdaad. Dat is wel een probleem. Dan begint het heel veel werk te worden. Het begint met een vitrinekast op het museum en over 10 jaar moet je eens kijken. Ja, nou, zo krijgen we nog eens live ideeën hier op de radio. Maar ik vind het wel een leuk idee, inderdaad. Dus, nou goed, het is, zo zie je maar weer. Als Roermond in Tune aanwezig is, dan komen er creatieve ideeën tot stand. En gaan wij door naar het tweede uur van Lucas en Air. En deze plaats is wel heel erg toepasselijk. Long Hot Summer. Ain't no sleep coming, I'm just lying here thinking about you. I'm in deep, falling deep into the picture in my mind of everything we're gonna do. Over at the lake and down by the river, you can feel it start to rise. Wanna jump in my car, go wherever you are, 'cause I need you by my side. It's gonna be a long hot summer. We should be together with your feet up on the dashboard now, singing along with the radio. It's such a beautiful sound. And when you said my name in the middle of the day, I swear I see the stars come out.
shimmer in the sun for the first time. I gotta be the one who knows just what to do to you to get me that smile. One chance of meeting you were walking by me on the street and I said hi. And that was the beginning of my heart spinning like these wheels in my head tonight. It's gonna be a long hot summer. Wish you'd be together with your feet up on the dashboard now, singing along with the radio. It's such a beautiful sound. And when you say my name in the middle of the day, I swear I see the stars come out. And when you hold my hand in the back of my mind, I'm just waiting on the sun to go down. The sun to go down. The only place that I wanna be is where you are. 'Cause any more than a heartbeat away is just too far. It's gonna be a long hot summer. We should be together. All I really want is more than this moment right now. 'Cause when you say my name in the middle of the day, I swear I see the stars come out. And when you hold my hand and I look into your eyes, oh, I swear it looks like you're waiting on the sun to go down. The sun to go down. Ooh. I swear it looks like you're waiting on the sun to go I can't sleep. I'm just lying here thinking back. Lucas on Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. No, sir, I ain't been drinking. I ain't even had one beer. This sweet thing's got me buzzing from whispering in my ear. Just take a peek up in here at this little hot mess. Mister, you'll understand. I'm doing my best and I know I'm all over the road. I can't help but go. Little bit of left, little bit of right. It's hard to drive with her hand over here on my knee. When she's all over me, I'm all out of control. All over the road. Don't wanna get no ticket, don't wanna cause no wreck. It's hard to concentrate with her pretty little lips on my neck. I say, girl, take it easy. She laughs, says it'll be fine. How am I supposed to keep it between the lines? Yeah, I know I'm all over the road. And I can't help but go. Little bit of left, little bit of right. It's hard to drive with her hand over here on my knee. When she's all over me, I'm all out of control. All over the road. Something about these wheels rolling, radio playing gets her going. I'm trying to get her home as fast as I can go, and I know I'm all over the road.
it's hard to dry with her hand over here on my knee. Have a little mercy on me, sir, I'm sorry, I know I'm all over the road, all over the road, all over the road. Easton Corbin, All Over the Road in Lucas Neer op RTV Maastricht. Exact 7:15 geweest, maar dan 7:15 in dit geval. En dat houdt in dat we naar een kwartiertje lang lokale muziek gaan staan. Want ja, dat is in dit geval wel wat lastiger natuurlijk. Tuurlijk hebben we het over Roermond in Tune en over al hun geweldige initiatieven. Maar soms heb ik ook bands, artiesten te gast waarvan we dan wat muziek draaien. Nou, dat is een Roermond in Tune heeft geen letterlijke eigen nummers natuurlijk. Hoewel jullie wel heel veel artiesten een podium geven. Maar toch, jij zit bij Johnny Pyman, Eddie. Daarnaast, hoe bevalt dat overigens om daar die muziek te spelen, als we het toch een beetje over hebben? Ja, naast Johnny Pyman doe ik nog een aantal andere acts. Maar ja, zeker. En het bevalt goed. Ja, is leuk. Het is een groep met veel energie en een groep met veel drive, vind ik. Er gebeurt veel. Er gebeurt veel op het podium, maar ook daarbuiten. Ja, ik vind fijne mensen en ik vind het lekker om een beetje te mettelen. Dus dat is leuk, ja. Maar ja, naast Johnny Pyman is er ook nog de lijst van Roermond in Tune, van al onze bands, van alle Roermondse acts die we hebben. Ja. En dat is misschien, dat is ook wel interessant om het daar even over te hebben. Nou, daar heb ik een beetje in lopen vissen, om het zo te zeggen. Want zometeen gaan we naar de battle en daar heb ik dus 2 artiesten uitgekozen die in het verleden te gast zijn geweest bij Lucas Neer. Of eigenlijk bands, moet ik in dat geval zeggen dan. En die zetten we dan tegenover elkaar in een hele vriendschappelijke wedstrijd, maar daar zometeen op terug. Fleur Bleu heb ik nu als plaat van de maand klaarstaan, want dat is dan weer het andere item wat om 7:15 altijd is. Dat is van Alban, die komt weliswaar uit Maastricht, maar die is nu plaat van de maand van deze maand. Maar wat ik eigenlijk wel leuk vind, normaal gesproken vraag ik dan altijd aan een band van hey, wil je een eigen nummer kiezen van jullie zelf van plaat van de maand te zijn. Wat ik eigenlijk dan nu wel leuk vind, is jullie zijn een soort van objectieve jury wat dat betreft dan. Misschien is het leuk als jullie van een Roermonds, van die playlist waar je het over hebt, Eddie, ja. daar dan een nummer uitkiest wat toekomstig plaat van de maand kan zijn. Oké, mag dat dan de volgende plaat ook? Ja. Okay. Ja, je kunt, je wil hem even er doorheen scrollen, inderdaad, snap ik. Want het is een hele lange Spotify playlist waar Eddie het over heeft. Check 6 uur lang, lieve mensen. Ja, 6 uur, man. Dus kies daar een nummer uit en dan nomineren die als de toekomstige plaat van de maand. En dan hebben we een beetje een objectieve keuze. Dus dan wordt 1 artiest heel erg gelukkig hierna. Maar dan gaan we dus nu luisteren naar de plaat van de maand van deze maand. En dat is Alban met Fleur Bleu. Lucas on air. My name is Alban, stage name Saisalian, and my song Fleur Bleu is this month's Song of the Month on Lucas on Air. Enjoy your listening. On m'a promis une terre pleine de roses. Le premier pas n'était qu'un jeu de mots. Je t'ai sans armure, un royaume obscur, perdu sans repère, c'est pour nos semper. Une
Ja, de EDM-klanken van Psy-Stallion van Fleur Bleu dus. Dat is allemaal welkom in Lucas on Air. En Psy-Stallion Albon was begin dit jaar ongeveer ergens te gast. Kwam ook uit die Limburgse popprijzen vandaan. Zo zie je maar weer. Alles welkom bij Lucas on Air. En in de tussentijd wordt druk overlegd hier aan tafel. Ik had nog even de microfoons uit laten staan. Heel slim. Omdat ze de allerlaatste beslissing aan het nemen waren. Maar er is dus voor alle duidelijkheid even een Spotify-playlist. Die heet Remunche Helden. Zeg ik het zo. Ja, dat is hem. Goed gesproken. Ja, klopt helemaal. Die van Ramon Tune natuurlijk. Van hun Spotify-pagina. En daar hebben ze een hele Spotify-lijst van allerlei bands, artiesten, singer-songwriters die ooit mee hebben gedaan aan iets bij Ramon Tune Golf. Ja, sorry, nee, ik was er even helemaal Ja, twee dingen tegelijk doen. Ja. We zitten zo in conclave van wie gaan we nu even een push geven, zeg maar, zonder dat we daar met aanverwante evenementen en bands ergens iemand voortrekken, zeg maar. Want uit die lijst, hè? Ja, precies, zeker. Dus het was een fixe discussie. Fixe discussie. Is dat een hint naar de band Fix die ook in die lijst staat? Of wat is het uiteindelijk geworden? Nee, helaas. Ah, dat is wel een hele grappige, maar dat is niet, nog niet die link. Nee. We gaan goed over een andere boeg. Want we zaten te kijken van welke bands of artiesten die zijn nu echt veel. Er zijn heel veel bands die hebben nummers uitgebracht. Maar wie is er nu mee bezig? Wie is er nu veel mee bezig en hard mee bezig en is veel aan het optreden en zo. En dan met een redelijke consensus kunnen we stellen dat het een nummer van Broden is geworden. Het nummer Niemand, zijn nieuwste single. Kijk, ja, want Broden is ook lekker bezig inderdaad met nieuwe muziek aan het maken. Is in mijn hoofd 2022 is een keer te gast geweest bij Lucas on Air. Maar heeft sindsdien wel heel veel nieuwe muziek uitgemaakt. Ik heb hem laatst nog een berichtje gestuurd van hey, wil je weer eens te gast zijn? Maar hij is volgens mij heel erg druk, dus hij staat nog niet op terugkomen. Ja, precies. Nu moet hij wel inderdaad. Dus oké, Broden staat genoteerd als toekomstig plaat van de maand. En met zijn nieuwe muziek. Dus nou ja, leuk dat jullie dat doen. Dan gaan we door naar de battle. Twee bands in dit geval die in het verleden te gast zijn geweest bij Lucas on Air, die nu tegenover elkaar staan. Dat zijn American Castle en Kras. Oh ja, dan zeg ik te gast zijn geweest bij Lucas on Air. Ook dat. Maar dus ook te gast geweest bij Ramon Tune. Beide, ja, klopt. Op Liverpool aan de Maas, Ruben Diamant Festival, Weerstand, Open Air. Ja, die hebben echt op veel dingen gespeeld. American Castle sowieso. Ja, en Kras ook. Ja, en Kras ook 2 keer volgens mij. Ja. Dus twee rockbandjes. Hoe zouden jullie de muziek beschrijven? American Castle is psychedelische rock. En Kras is een beetje stevige... Ja, het wordt steviger. Goeie herrie. We gaan beginnen met American Castle qua muziek met Run Out the Sun. En daarna Cross met Weird Boys. En dan gaan we zo meteen jullie oordeel er maar eens over horen. Maar de luisteraars thuis mogen uiteraard ook meedoen. En vragen insturen kan via WhatsApp 06 13 04 8885. Of laat een comment achter via Facebook, YouTube en Instagram. Je luistert naar Lucas on Air op 1 Zuid /RTV Maastricht.
Lucas on Air stelt je voor aan de Limburgse muziekwereld. From Tudor, where boys they talk to me, start and go. I run away cause of them, so I'm alone, I want to go home. I want to stay alone, I want to go home. I want to stay alone, maybe with my own friends, my friends, my friends, my friends. I want to stay alone, stay alone. To the bar and meet those guys again. I wanna say sorry, but fuck them. I take a seat and go for the drinks, or smoke something so I can get high. I want to stay alone, I want to go home. I want to stay alone, maybe with my own friends, my friends, my friends, my friends. I want to stay alone, stay alone. Cross met Weird Boys en daarvoor American Castle met Run Out the Sun. De twee bands die deze week tegenover elkaar staan in de battle. Dus ook in die Ramonse playlist staan van Ramon en Tune. En ze worden ook flink besproken aan tafel, maar alleen maar leuk natuurlijk. Ja, Cross, zijn dat een beetje Weird Boys? Ik heb ze natuurlijk heel ook te gast gehad, Eddie, maar zijn hartstikke sympathieke boys. Super. En alle muzikanten zijn een klein beetje weird, vind ik altijd. En dat mag ook wel, denk ik. Maar nee, Cross is een tweemansformatie. En die speelde bij ons op Liverpool aan de Maas. En ik weet even niet meer welke editie. Volgens mij 2 edities de terug tweede, of zo. De tweede was ja, het. dat is de tweede. En dat was... het optreden was super energiek. Dat was cool. Alleen was er een klein dingetje met de eindtijd, kan me nog herinneren. Dat we dachten, we moeten nu wel langzaam gaan stoppen. Maar daar dacht Kras iets anders over. Nee, was leuk. Altijd, was cool. Altijd natuurlijk. Ja, als het iets goed is, wil je natuurlijk gewoon doorgaan. Ik vind het ook altijd jammer dat we om 9 uur moeten stoppen met Lucas en Air. Dus nog een half uurtje ongeveer. American Castle, ook in actie gekomen op Ramon en Tune, Goof. Ja, klopt. Wij hebben natuurlijk ons Ruwe Diamanten Festival. En toen dat nog geen wedstrijd was, maar gewoon een plek voor bands om te spelen, hebben we de eerste keer bij Jill Murphy's gedaan. Ik weet niet of jullie dat nog kunnen heugen. En toen hebben wij American Castle uitgenodigd, want de gitarist en zanger Tuur is een oud gitaarleerling van mij. Aha. En hij zei, ja Goof, ik heb een nieuw bandje en zo. En als je een keer iets hebt om te spelen, toen zei ik, nou, hier kun je komen spelen. En dat was in de tijd dat American Castle er nog niet uitzag alsof ze uit de jaren 60 kwamen, maar nog gewoon hele schattige jongetjes van de HAVO waren, zeg maar. En toen hebben ze bij ons volgens mij een van hun eerste optredens gedaan. En als je nu kijkt, ik heb ze laatst nog een keer in de Azijnfabriek gezien, hadden ze een eigen EP-release georganiseerd. Ja, die gasten die timmeren echt hard aan de weg, dus dat doen ze hartstikke goed. Ja, als jullie een van deze 2 platen voor de volgende week in de playlist zouden moeten kiezen, ja, we zijn toch een beetje bezig met dingen uitkiezen en zo.
Misschien Desiree, als jij eentje als eerste wil kiezen. American Castle. American Castle, ja. Golf? Ja, dan ga ik voor mijn oud-leerling Tuur, American Castle. Oké, 2-0 al. Wordt het dan 2-2 of gaat American Castle voor hier al de binnen de strijd? Ik vrees dat het 3-0 wordt. 3-0 al, oké. Eddie? Ja, is voor jou natuurlijk ook lastig, want jij kent de heren van Kras ook al heel erg goed natuurlijk. Ik ken ze allebei, maar weet je wat? Kijk, ze kunnen toch niet meer winnen, maar dan wil ik ze toch zeg maar een soort stem geven, dus dan ga ik voor Kras. Nou, ze kunnen wel nog winnen overigens, Eddie. Ze kunnen wel nog winnen. Want jullie stemmen die tellen, maar de luisteraars thuis die stemmen mee via socials, via Lucas On Air. En dan blijkt het ook wel vaker dat ook al is de studio vaak één kant op gaan, de luisteraars juist ook vaker de andere kant op. Dus je weet maar nooit. Vorige week was het in elk geval het geval bij Neet Oversloon met Ik Vleeg van Serge. Ik heb lang genoeg gedacht. Wat zou een ander lui van mij denken? Ik heb lang genoeg gewacht. Bleef maar hopen dat het beter zou weer. Maar het bracht mij niks en de tijden mij niks vingen. 3 rutjes in dezelfde kringen. Altijd maar wachten, de klok bleef maar gewoon. Ben het zat, verdomme, zoeken dit niet lang. Dit moet ik gangs, dus sla ik mijn vleugels. Ik vlieg. Ik vlieg. Plötzlich war es still um mich, der Lärm verstummte und ich hörte nur mein Herz. Ich fragte mich, warum ich so lang gezögert habe, warum ich mich selbst so oft verloren hab. Ich hab lang genug gedacht, was die Leute von mir denken würden. Mir dann lang genug gewacht, in der Hoffnung, dass es besser werden würde. Maar er paste niks. En de tijd die mich niks brengen. Blief niet langer rondjes drieën. Ben het zat, zo kind dit niet lang. So geht es nicht weiter, ich breite meine Flügel. Ich breite meine Flügel. Ik vlieg. Ik vlieg. Ja, Neet Oversloon, Ik Vleeg en Serge die wilde vorige week anoniem blijven in Lucas On Air. Dat is hem niet gelukt, want ik hou de Limburgse muziekscène strak in de gaten. En dus weten we dat Serge van Don't Skip hierachter zit. Maar wel leuke platen overigens. Ja, Don't Skip, Serge, dat zeggen jullie dan ook wel wat? Jou voornamelijk, Desiree? Ja, Don't Skip heeft met de Cultuurnacht in Roermond op ons Roermond in Tune stage bij de kiosk. Sorry, bij de kiosk. Ja, het is gezellig hier vandaag aan de tafel, dat hoor je. Ja, bij de kiosk heeft Don't Skip afgesloten op onze stage. Dus daar kennen we Serge van. Ja, dus eigenlijk, ik denk dat jullie netwerk dan wel niet groter of even groot is zoals Lucas On Air, toch? Hoeveel artiesten, bands zijn jullie er al tegengekomen? Hoeveel? Een stuk of 3488 als ik zo... Nee. Zijn er ook wel? Ja, 89 sinds gisteren, dus er was er nog geen bijgekomen. Oké. Maar ja, wel echt een heleboel, denk ik toch? Ik bedoel, als ik denk, we zijn een database aan het continu aan het aanleggen van bands op genre en op samenstelling en zo. We moeten het blijven bijwerken en dat doen we soms heel goed en soms moeten we daar nog wat meer energie in stoppen. Maar alle bands uit Roermond en omgeving, dus die olievlek, die zitten daarin, of die komen daarin. En dat zijn er echt wel een hoop hoor. Ja, als ik zo 150 bands zeg of zo, dan is het volgens mij niet eens zo raar. Nee, klopt.
Denk ik. Ja, zeker. Nou, ik denk dat het wel merkwaardig of benoemenswaardig is dat het zo groot is. En dat daardoor eigenlijk alleen maar blijft groeien. Ik hoop dat er nog veel aankomt. Maar volgens mij, dat is een beetje waar ik hoop dat jullie naartoe gingen. Volgens mij staat er volgende week toch ook nog wel het grootste op de planning. Volgende week, ja, natuurlijk het Weerstand Open Air Festival met ons derde jaar op rij, onze eigen Roermond Tune Stage. Waarvoor dank Weerstand Open Air. Want dan zijn we natuurlijk ontzettend vereerd dat we daar een eigen stage hebben natuurlijk. Ja. Met allemaal lokaal talent. Hoeveel voorbereiding heeft erin gezeten? Nemen we een beetje mee door het hele proces om dit weer voor elkaar te krijgen? Nou, vooropgesteld is het gros van het festival wordt door Weerstand zelf georganiseerd. Hè? Dus het hele terrein Weerstand. Berend en Roger Rutte zitten daar onder andere achter. Hutjes ook, toch? Ja. En Hans Lucas. Ja, en Hans Lucas, inderdaad. En wat wij eigenlijk doen is, ons wordt eigenlijk verteld, heel super chill, van jullie hebben weer een stage. Zet er maar wat neer wat jullie denken dat past. En dat is tot nu toe elk jaar wel heel erg goed bevallen eigenlijk. Ja. Dus dan gaan we gewoon kijken welke bandjes vinden we echt vet, welke zijn up and coming. Ook altijd in het achterhoofd houden dat er ook vrouwen op het podium staan. Vinden we ook heel belangrijk, want it's a man's world. Maar dan mogen zeker ook vrouwen op het podium staan. Ik bedoel, En dat die stage, er is een tribute stage. Daar zijn dus alleen maar tribute bands. Dus een Tina Turner tribute zag ik en een Coldplay tribute en zo. En onze stage willen we altijd wel mensen met eigen werk. Dat is wat we daar wel belangrijk vinden. Dus je moet echt wel het meeste eigen werk kunnen spelen. Dus daaruit kiezen we die bands ook. En om er even op aan te haken, ik bedoel, de meeste evenementen die we doen is ook voor eigen werkbands. Hè. Dus coverbands zijn zeker welkom, maar de hoofdmode is wel eigen werk. Ja, zeker weten. En dat is ook hier bij Lucas Nair. Zo, dat is alleen maar goed natuurlijk. Nou, nog ongeveer 20 minuutjes te gaan met Roermond en Tune. Dus stuur je vragen vooral op in Lucas Nair. Maar eerst Cole Swindell. I was out with the boys catching up in a neon light. Didn't know till we walked in, it was karaoke night. She was in a circle of girls chasing a shot with a line. She was laughing, they were daring her to get on the mic. One of them walked up and turned in her name. Next thing I knew, man, she was up on the stage singing Heads Carolina, Tails California. Maybe she'd fall for a boy from South Georgia. She's got the bar in the palm of her hand, and she's a 90s country fan like I am. Hey, I got a Chevy, she can flip a quarter. I'd drive her anywhere from here to California when this song is over. I gotta find her 'cause she had me at Heads Carolina. Yeah, she knew every word by heart, didn't need no screen. No, I was raising my glass up for her and saw her smiling at me. Yeah, she had me down in the front by the end of verse 2, like there wasn't no one else in the room. We were singing Heads Carolina, Tails California. Maybe she'd fall for a boy from South Georgia. She's got the bar in the palm of her hand, and she's a 90s country fan like I am. Hey, I got a Chevy, she can flip a quarter. I'd drive her anywhere from here to California when this song is over. I gotta find her 'cause she had me at Heads Carolina. Yeah, I bought her around and we talked till the lights came on. I still see that girl every time I hear that song. Heads Carolina, Tails California. Maybe she'd fall for a boy from South Georgia. She's got the bar in the palm of her hand, and she's a 90s country fan like I am. Hey, I got a Chevy, she can flip a quarter. I'd drive her anywhere from here to California when this song is over. I gotta find her 'cause she had me at Heads Carolina. Yeah, she had me at Heads Carolina. Cole Swindell met zijn meest populaire hit, wat dan eigenlijk weer een cover is. Dus ja, aansluitend op eigen werk. Nou ja, dit dan eigenlijk wel niet, maar het is wel een hele goede uitvoering van Cole Swindell. Van She Had Me at Heads Carolina in Lucas Nair op RTV Maastricht. We hadden net even over het podium van
Roermond Tune op Weerstand volgende week. Dat is best wel een groot festival aan het worden in heel Limburg. Ik denk zelf ook wel dat in Maastricht die naam al wel eens bekend is. Maar sowieso in heel Limburg hoor je het steeds meer over Weerstand. Waar Roermond Tune dus aan bijdraagt, die vandaag te gast zijn, met een eigen podium. En die zeg je net van, ja, wij zetten er eigenlijk gewoon bandjes neer. Maar dan zegt Eddie toch van, ja, dat ligt toch wel een beetje genuanceerder, dat verhaal, Eddie. Ga door, zou ik zeggen. We zetten natuurlijk bandjes neer, maar het is natuurlijk ook, de Ton zei het net al zelf, misschien kan hij dat fijn overnemen, maar we proberen ook daar de breedte te programmeren, waar je soms alleen maar bij Invite kijkt naar akoestisch en bij andere dingen wat meer naar heavy spul, is Weerstand een veel bredere. Ja. Net zoals het Liverpool aan de Maas Festival natuurlijk. Maar bij Weerstand hebben we ook altijd bijvoorbeeld een hip-hop artiest erbij staan. We hebben dan natuurlijk Brolin al gehad. Dit jaar staat Kim Lieder met zijn nieuwe album Pretpark. Met een speciaal arrangement waar een symfonisch strijkensemble bij zit van Heritage uit Roermond. Wat dus speciaal voor deze is gearrangeerd voor dit festival. Dus dat zijn gewoon hele mooie crossovers die we dan maken. Hè? Dus het is met natuurlijk de nadruk ligt bij ons op band, singer-songwriters, maar ook we pakken het gewoon ook breder. Ja, eigenlijk is iedereen welkom, zo zou je het moeten zien. En het is de popmuziek in de stad en daar hoort hip-hop bij, daar hoort metal bij, daar hoort singer-songwriter bij, daar hoort country bij. Ja, en iedereen die zich daar wel goed bij voelt. Een leuke anekdote is dat wij, toen we helemaal in het begin met die stichting begonnen, dat we het inderdaad over gehad hebben van hoe definiëren we popmuziek? En hoe verschillend dat we daar in het begin ook over dachten van hoe breed is dat of hoe smal is dat? Dat was wel heel interessant om daar samen een ochtend over te hebben. Ja, zo breder, zo hoe beter. Je ziet het ook wel draaien. Je ziet mensen ook in de loop der jaren zie je daar ook in veranderen. Mm-hmm. Maar de grens was volgens mij de volksmuziek, dat is geen popmuziek meer. Hè? Dus dan heb ik het over volkszangers en slager en dat soort dingen. Tot en met jazz, dat is dan ook geen popmuziek meer, terwijl het natuurlijk wel populaire muziek is, maar dat valt dan niet onder. En dat was dus de discussie waar je nu live waar laat je pop voor staan? Want het Engelse pop culture, dat staat niet voor pop, maar voor populaire cultuur. Dus vandaar. En ook in de jazz heb je zoveel crossovers met popmuziek. Zo van wat hoort er dan wel bij en wat niet, als je die lijn zo strak trekt. Maar dat waren de lijnen van Pop in Limburg volgens mij, hè? Joi. Wat we toen hebben aangehouden. Dat was ook onze eigen idee. Uiteindelijk. Oh, wow, Christine, ik ga opstel. Mooi misschien om daar ook in te delen is dat Tom ons vorig jaar heeft meegenomen naar een klassiek concert. Dat we met het bestuur, hoe wordt het ook alweer? Shostakovich, de zevende Leningrad. Ja. Dat is, dus zo verbreden we zelf ook onze horizon. Nou, het woord is dan wel pop, maar dat is veel breder wat dat. En gelukkig valt country muziek daar ook onder, tegenwoordig ook Post Malone. Limburgs talent en de grootste country hits. Lucas on Air. Never get me. And wouldn't you know, she fell right through the roof of the bar where I met him, pulled up a stool. Thank God there's still salvation for a guy like me who still needs saving. So I hung my horns on the wall soon as she walked in. Been in here getting half gone with all my hellbound friends. Yeah, I'm about tired of living this life.
Ja, Post Malone maakt tegenwoordig ook countrymuziek / popmuziek. Dus Devil I've Been in Lucas on Air op RTV Maastricht. Goede vraag binnengekomen van Rutger, maar daar zo meteen even nog op terugkomen. Eerst even wat ik mij persoonlijk nog afvraag is, wat ik meestal rond de tijdstip doe in Lucas on Air, is aan de gasten, artiesten die aan de avond te gast zitten van, ja, waar wil je nou heen met je muziek? Waar wil je nou een echte rockster worden en later op de grootste festivals staan? En soms is het vaak ja, is het antwoord ja. We willen er echt doorbreken. Maar in jullie geval denk ik dat het ook heel praktisch kan zijn. Wat zijn toekomstplannen voor Roermond in Tune betreft? Wat is nou iets wat jullie misschien nog ambiëren met dit project? Ja, ik zal me alvast aftrappen. We zijn nu op dit moment ook bezig met een doorkijken. Het klinkt heel zwaar. Van 2027 naar 2030. Van ja, wat willen we dan nou eigenlijk? En we hebben eigenlijk bedacht, we zijn zoveel dingen aan het organiseren. Dat we soms merken dat we op ons eigen organisatiestuk nog wat beter kunnen worden. Waardoor onze activiteiten beter worden. Waardoor onze vrijwilligers daar meer profijt van hebben. Want ja, soms gaan dingen niet precies zoals we het hadden bedacht. En dat is niet altijd slecht, maar het is ook niet altijd zoals we het hadden bedacht. Dus dat is met name iets waar we de komende tijd op gaan focussen. Dat we naar onszelf gaan kijken van hoe kunnen we dat beter doen. En hoe kunnen we zeg maar ons ook, dus ook dit, kunnen we breder ons laten zien. Binnen die pop, er zijn meerdere pop Roermond in Tune-achtige initiatieven. Ja, en die willen we ook gewoon, daar willen we bekender in raken, of mee raken. Dus het is eigenlijk zorgen dat we naar buiten toe nog wat zichtbaarder zijn buiten de Roermondse landsgrenzen. En naar onszelf toe de zaken die we doen nog beter doen dan we die al doen. Ja, dat is de korte termijn. En maakt dat tweede specifiek? Dus in de zin van, wat moet dan bijvoorbeeld nog beter? Nou, we zijn soms in de voorbereiding kunnen dingen wat strakker. Of de keuzes die we maken. Van, hoe vliegen we nou een festival aan? En welke bands gaan we nou contacteren? En dat doen we meestal een beetje on the fly. En we zijn steeds maar aan het kijken van oké, maar wat betekent dat nou? En hoe kunnen we nou, welke bands gaan we kiezen? Soms in het plannen van dingetjes, weet je wel. Invalshoek, een beetje, ja. Ja, eigenlijk wat krachtiger zijn en wat doeltreffender zijn. Wat doortastender zijn dan we nu zijn. En nogmaals, er gaan echt heel veel dingen erg goed. En we zijn heel erg blij met z'n allen. Maar daar is op de korte termijn wat winst te halen. Zonder dat we nu al heel veel extra dingen gaan doen, waardoor we dat dan gaan vergeten. Snap je wat ik bedoel? Ja, nee, het is duidelijk wat dat betreft. Wat ik daar nog bij de vraag van Rutger toch kort nog even aan wil toevoegen is het ook een idee dat wordt uitgezonden live, wordt doorgezet of zo? Want dat vind ik wel leuk. Laat me denken aan dat de optredens van artiesten in Lucas on Air tegenwoordig opnemen, komt dan op Spotify te staan. Is het voor jullie misschien een idee om zo'n optredens een keer op te nemen en dat dan door die artiesten op Spotify uit te laten komen? Je hebt ook wel eens een keer zo'n live opname van een artiest of zo, wat op Spotify verschijnt. Is dat iets waar jullie ooit over hebben nagedacht, of is dat totaal nieuw? Nee, nog niet concreet, denk ik. Maar bedoel, wat niet is, kan nog komen. Hè? Ja, zeker. Nou ja, zo krijg je nog een idee. Gratis van Rutger opgestuurd. Dus Rutger, dank voor je suggestie. We moeten helaas alweer bijna afsluiten naar Lucas on Air. Maar eerst nog deze echte ultieme country laat van Brooks and Dunn. Out in the country past the city limit sign, where there's a honky-tonk near the county line. The joint starts jumping every night when the sun goes down. They got whiskey, women, music and smoke. It's where all the cowboy folk go to boot, scoot, boogie. I got a good job, I work hard for my money. When it's quitting time, I hit the door running. I fire up my pickup truck and let the horses run. I go flying down that highway to that hideaway, stuck out in the woods to do the boot scoot boogie. Yeah, heel-toe, do-si-do, come on baby, let's go boot scoot. Oh, Cadillac, blackjack, baby meet me out back, we're gonna boogie. Oh, get down, turn around, go to town, boot scoot boogie. Say, son, what'll it be? I want a shot of that red
head yonder looking at me. The dance floor's hopping and it's hotter than the 4th of July. I see outlaws and laws, crooks and straights, all out making it shake, doing the boot scoot boogie. Yeah, heel toe, do-si-do, come on baby, let's go boot scoot. Oh, Cadillac, blackjack, baby, meet me out back, we're gonna boogie. Get down, turn around, go to town, boot scoot boogie. Oh, heel toe, do-si-do, come on baby, let's go boot scoot. Yeah, Cadillac, blackjack, baby, meet me out back, we're gonna boogie. Yeah, get down, turn around, go to town, boot scoot boogie. I said, get down, turn around, go to town, boot scoot boogie. Oh, get down, turn around, go to town, boot scoot boogie. Je luistert naar Lucas On Air. I never saw the end in sight. Fools are kind of blind. Thought everything was going all right, but I was running out of time. 'Cause you had one foot out the door, I swear I didn't see. But if you're really going away, here's some final words from me. Baby, write this down, take a little note to remind you in case you didn't know. Tell yourself I love you and I don't want you to go. Write this down. Take my words and read them every day. Keep them close by, don't you let them fade away. So you'll remember what I forgot to say. Write this down. I'll sign it at the bottom of the page. I'll swear under oath, 'cause every single word is true, and I think you need to know. So use it as a bookmark, stick it on your refrigerator door, hang it in a picture frame up above the mantel where you'll see it for sure. Baby, write this down, take a little note to remind you in case you didn't know. Tell yourself I love you and I don't want you to go. Write this down. Take my words and read them every day. Keep them close by, don't you let them fade away. So you'll remember what I forgot to say. Write this down. You can find a chisel, I can find a stone. Folks will be reading these words long after we're gone. Baby, write this down, take a little note to remind you in case you didn't know. Tell yourself I love you and I don't want you to go. Write this down. Take my words and read them every day. Keep them close by, don't you let them fade away. So you'll remember what I forgot to say. Write this down. George Strait met Write This Down. Komt er nog even achteraan. Hè? Baby, write this down. En ja, geloof jij bent nog wel een country liefhebber, hè? Ja, ontzettend. Ontzettend. En dan ook nog de bluegrass tak een beetje ervan. Ja, dat is helemaal mijn jam. Echt fantastisch. Nou, wat dus, je nu hoort... oh nee.
Ja, dit is ook wel een beetje... Dit is een beetje wagon wheel, hè? Maar dan opgefokt. Ook wel, inderdaad. Ja, die grens is ook altijd lastig te trekken tussen die genres precies. natuurlijk. Als maar, er geen drums bij zit, mag je het bluegrass noemen. Ja, je was een heel verhaal aan het vertellen over de historie van bluegrass, country muziek en zo. Weet er veel vanaf. Maar je hebt zelfs een evenementje in die richting ook. Ja, klopt. Op 13 september doen we voor de tweede keer bij de Ace Cultuurfabriek in Roermond Goofs Oldtime Country Café. Ja, je moet er maar een domme naam aan geven zodat mensen komen. Ik vind het leuk. Ja. Het is een open jam sessie. Iedereen mag meedoen. Lekker bluegrass standards jammen. En vorige editie was het ontzettend gezellig. Ik denk dat een stuk of 25 muzikanten op het podium stonden. Kijk, nou, als ik niet aan RTV Maastricht vast had gezeten, was het wel leuk geweest voor een locatieuitzending. Maar ik zit toch helaas vast wat betreft de show aan de gemeentegrens van Maastricht. Dat moeten we zeker ook een keer in de toekomst doen. Voor nu wil ik jullie in elk geval hartelijk danken voor jullie komst deze keer. Laten we hopen dat het nog een keer in de toekomst zo is natuurlijk. Maar ook wat jullie bands betreft enzovoort. Hè? Nou ja, we hebben het net toen we natuurlijk de microfoons uitstonden, hebben we afgesproken dat jij op 23 augustus naar de Summer Jam voor Roermond Tune komt, toch? Ja, Lucas? ik ga kijken of het past in de agenda. Ik weet niet, wellicht dat L.A. al gereserveerd heeft voor die dag, maar... dan bellen we wel even met Henk over en dan komt dat wel goed. Ja, die heeft er gelukkig niks over te zeggen. Dat gaan andere mensen over. Dus dat moeten we wel zien hoe dat gaat. Maar voor nu hartelijk dank voor jullie komst en hopelijk tot ziens bij Lucas Nair natuurlijk. Dankjewel, Lucas. Dankjewel. Voor de mensen thuis hartelijk dank voor het kijken en luisteren naar deze uitzending van Lucas Nair op RTV Maastricht. En ik herhaal het nog maar even, voor de zekerheid uiteraard. Voor de mensen die misschien voor deze week voor een keer voor het eerst hebben geluisterd. Elke vrijdagavond tussen 7 en 9 Lucas Nair op RTV Maastricht /1 Zuid. In gesprek met een band, lokale artiesten, singer-songwriters enzovoort. En volgende week vrijdag zijn we er uiteraard weer. Voor nu een heel fijn weekend. Doei!